Welkom bij een nieuwe DIY video. Vandaag laat ik jullie zien hoe je eenvoudig schakels aan elkaar koppelt of uit elkaar haalt met behulp van de Charms tool. Houd de armband vast en trek de schakels uit elkaar op het punt waar je een schakel wilt toevoegen of verwijderen. Je ziet nu dat de schakels in elkaar haken via een klein metalen schuifmechanisme. Pak de Charms tool, het lepeltje. Steek het platte uiteinde van de tool in de opening van de schakel die je wilt losmaken, om deze open te houden. Terwijl je de schakel open houdt met de tool, schuif je de andere schakel zijwaarts weg om ze van elkaar los te koppelen. Nadat je de schakels hebt toegevoegd of verwijderd, zet je de uiteinden weer aan elkaar. Dit doe je zo. Haak het L-vormige pootje van de ene schakel in de opening van de andere schakel. Druk de schakels stevig tegen elkaar aan en laat ze voorzichtig terugveren. Controleer of ze goed in elkaar grijpen door er even kort aan te trekken. Zo eenvoudig gebruik je onze Charms tool.